Family Smalls, hey! Het is de one and only. De vader. Papa. Daddy Smalls. Vandaag met een gloednieuwe reactievideo op Defano Holwijn 101 Bart Sessie. Defano Holwijn, voor degenen die hem niet kennen, hij doet FC Avondklok live video's waar hij live gaat met mensen. En het is best wel funny. Anyways, dus vandaag komt hij dus met een 101 bars. Veel mensen die Defano kennen en zijn verleden kennen weten dat hij gewoon altijd about that rap shit was. En dat hij gewoon altijd rapper was. Ik weet niet waarom dat hij zo laat pas heeft beseft dat hij echt zo in die shit moest springen. Maar hey, 2021, corona, nieuwe kansen. Iedereen krijgt een kans. Dus we luisteren gewoon naar deze 101 bar sessie. Laten we eens zien of dat hij mij kan wegblazen met zijn bars. Goeiedag. En welkom. Goeiedag. Ik ben rapper Rot Joch van 1 op 1 Bars. Ik ben vandaag met een persoon. Hij is ook rapper. Zijn naam is Delano Holwijn. En hij gaat de keigave freestyle rap voor jullie doen. Geniet ervan. Yeah, yeah. 1 op 1. Love. Wacht. Hey. Waarom heet dat 1 op 1? Waarom noemt hij dat 1 op 1? Ik snap. Is dat een joke? Hebben ze dat vooraf afgesproken om... Je bossy man, je slaapt de hele week. We moesten nuggets delen, nu trap ik die hele steak. We bellen 2008, die wil nog steeds op date. Toen zei ze de koek is op, nu ziet ze dat ik race op cake. Ironisch, wil dat ik bezig bleef. Ik heb de game nu in mijn handen, net de PSP. Jij hebt twee gezichten, wij staan even face to face. Had ik nu blessure, anders speelde ik voor PSV. Ken je die mannen daar? Oh wacht, mannen, nee is nee. Nog een keertje, luister goed, nee is nee. Vlot ze niet mee, wil ze niet horen, grappie, nee is nee. Yeah, dat zijn harde woorden. Maar harde woorden heb je nodig voor die harde oren. Ik zweer talent is me gegeven, ik ben hard geboren. Ik was al hard, maar ik ontwikkel, ik wil harder worden. Ik word geboekt en ga dan praten, word gelakt voor woorden. Ik heb nu brood alsof ik dacht van ik wil kapper worden. Jij een op en jij loopt over, jij wil kapper worden. Jonge man gedraagt zich als een meisje, je wil tante worden. Ey, noem hem die irritante, of die beide handen. Twee bags, links, rechts, ik kan ze beide handen. Ik ben net de grensrechter, ik pak beide kanten. Vraag je, is dat je favoriete rapper of je favoriete capper? Ey, vraag je, is dat je favoriete rapper of je favoriete capper? Vraag van de dag. Hij heeft het twee keer moeten vragen. Dus dan weet je, he's taking shots at somebody. Ik weet niet wie dat hij hier aan sneak dissen is, but he's definitely taking shots at somebody. Er is iemand hier die geschoten wordt. Crazy. That's tough. Dat is echt hard, man. Ach, is dat je favoriete rapper of je favoriete capper? Slaap nog of los, al die mannen die zijn wekken. Wil mama die straks naar Rado bekken? Ik ben aan het ballen en... Slaperige flows, al die mannen die zijn wekker. En al mijn niggas die Engels kunnen weten dat hij... What the fuck? Alle mannen die Engels kunnen weten dat hij bedoelt wekker van wack ass nigga. Maar hij zegt wekker van ook... Oh ja! Yeah! Oh! Too much! Defano Holwijn. Bars. Stekker zij ballen als een stekker. Met mij moet je niet messen, ik ben goed bewapend. Ik ben een baas en bazen doen verbazen. Je wil bars, toch ik breng het voor je. Net de ober doet met glazen. Praat geen ballonnen als ik zeg dat ze me goed kan blazen. Maar jij doet niet relax. Je spreekt me aan alsof je net komt van een piepjestest. Je bent een leugenaar, je rent alsof je tonnen hebt. Je account kijkt je aan van laat me zien die stacks. Waar zijn ze? Zijn moeder in de bek, andere knieën. Ik heb een baas, Rotjoch, ik zie hem. Ja. Vlograpper. Ja, vlograpper. Klap wel je favoriete capper. Ik bedoel rapper. When we get down, we turn up. This motherfucking rain. Dit is een break, hè. Hij hoeft deze shit niet eens te doen. Even dus zeg maar een 40%. Let's get it in. Yeah. Ik schud die dingen uit mijn mouw en nee, ik doe mijn best niet. John en ik door dik en dun, net als Q en Essie. Dik, twee random chicks, nu spelen ze besties. Je hart die is gebroken, nu speel je een lesbie. Zij heeft grote boobs, dus noem ik de Chesney. Elf, ik drip, ik dam, nee, ik chest niet. Ik let op mezelf, ik zie de rest niet.
Zij heeft grote boobs, dus ik noem haar Chesney. Als de goalkeeper, zeg maar, de boobs aanraken. En dan komt hij met een andere line en spreekt over Chesney. Boy! En shit op de Nederlandse rap scene, man. God damn. Jij dacht vlograpper, een grap? Nee, dat is niet. Ik kom voor een stuk, maar neem nu heel de daad mee. Ja, nee, kan die kip nu prikken, dat is saté. Won het Rafael, dus wil ze met de vaart mee. Ik ken je nog van Habbo, doe niet HC. Ja, ik ken je nog van tijden, je noemde... Nee! Taboeline. Habboline. HC. Habbo credits. Only OG's will know! The final hallway! Ik zeg het jullie! The final hallway! The final hallway! M'n Bobba, m'n team nu FC Avondklok en nu noem ze m'n shotta. Ik wil mijn eigen shop, jouw doel is gaan staan bij de shoppa. Hield m'n hoofd erbij, yeah, nu zien we die koppa. Jij leent geld van je matties, jij bent geen stoner. Eet je rijst met een vork, heb je geen honger. En je weet al van een paradox. Het is grappig, ik word slimmer, maar mijn lines die worden steeds dommer. Je weet het, ik ben één met de fam. Ben op die trademark, m'n hoofd is fucking T op die M. Ben het alfabet vergeten, ben alleen op die M. Jij wil altijd iemand mee, jij bent alleen op die N. Ik acteer, presenteer en kom met flames op de pen. Boze rapper, maar ik doe alsof ik degelijk ben. Het zijn magazines waar ik in sta. Jij bent alleen op de gram. Je ziet het man, Blink van 2021. Blink met Cartier-plangen. Let's get it. We zijn nog steeds bij, 1 op 1. Stefano Bowen in the building. Deze, ik ben niet boos. Stefano Bowen? Ik ben niet kwaad. Delano, ik ben ziedend. Ja. Is het beef? Ik zat even vast in haar, maar gap ik ontsnap. Bondak, liefde in de lucht, ik draag een mondkap. Hoe wil jij de weg wijzen, gap je kompas? Je hebt de mond, dus waarom praat je uit je kont, gat? Kijk weer een rapper gaan. Anka gemaakt, maar nu rapt hij dat het een ton was. Niet eens een rotje, maar zegt je dat het een bom was. Een super soaker, maar zegt je dat het een gon was. Die tory gaat niet over geld, dus waarom bel je mij? Zij heeft ruzie met de vriend, waarom vertelt ze mij? Wow, ik snap het al. Ze ziet de boy als een piñata, wil me klappen al. Ik ben die jongen, ik stond vroeger in de trappenhal. Ben nu op Vroom, dan kijk die ossels bij die trappen al. Het verschil tussen jou en mij is maar één letter. Ik zoek 1M, jij zoekt DM. Ik zoek 2M, jij zoekt BM. Mijn hoofd T, dus ik doe het alleen, jij zoekt TN. Je zoekt een contract om vast te zitten en te hopen dat je ontsnapt. Die gozer die had veel in zijn mars, jongen. Het is jammer dat hij kont gaf. Tekenen, dat is niet erg, maar weet wat je tekent. Kijk goed naar de bedragen en weet wat je rekent. Ga naar een jurist en vraag wat het betekent. Mannen, hun stijl is hoorcollege, ze willen niet lezen. Ik zeg niet dat een label slecht is of dat je dat nooit moet doen. Ik zeg, word wat slimmer, je voorschot binnen, nu wil je meteen binnen. Ik zeg, wacht even, even dimmen. Ik kom van ver, kan dit niet verzinnen. Ben in quarantaine, oh jee, ik ben binnen. Ik zie de angst als ik in je ogen kijk. Aan de dip kan je al zien dat ik graag overdrijf. Die rappers grappen, gasapril komen niet boven mij. Ik laat ze één voor één achter, praat niet over tijd. Jij staat altijd in een lange rij, ben niet belangrijk. Kom ik daar, ben ik dubbel zo stipt, met een lange ei. Ik wil meer groen, net een lange prei. 60 mei, stuur een foto, staat, ben jij een lange guy. Verlang naar mij, is wil... Yo, mensen hebben geslapen op Defano, man. Mensen hebben echt geslapen op Defano. Wil ik weten waar je belangen zijn, want slangen zijn gevaarlijk. Dus wil jij een lange guy of Alain Dubai? Wat wil je nou? Hey, wil jij een lange guy of Alain Dubai? Dit is gewoon een beetje flexen, man. What's good, Roger? Jij bent echt een rapper. Gewoon echt een rapper. Hey! Shame neertje. Yeah. Ziedend. Scoren 55 zou dokter worden, maar kreeg een knieblessure. Vakka Rocho. Ik vind het allemaal prachtig, Deshano. Echt waar. Deshano? Oh, en drie leden hadden dat en geen sessie. Yeah. Hey. Kijk naar de media, zeg me wat je ziet. Zie je realiteit of zie je illusie? Spreek me er vaak over uit, want het doet me verdriet. Jij praat liever over knaken die je niet verdient. Dat wil ik niet meer zien. Hey, why you don't grind? You don't like money? Ik zie mannen met de Benz, maar hebben bike money.
op wat dat Defano lijkt. Hij lijkt op iemand, hè, die weed moet verkopen, een jobinterview heeft en nog naar zijn girlfriend moet gaan. Alle drie in één clip. Stefano Holwijn, Delano Holwijn. Ik ga ophangen. Je wil een pop, maar niet te merken aan die kop van je. Dus vraag jezelf af. Zorg die lachgas nou wel echt voor een lach. Je lacht in mijn gezicht, maar weet niet eens of je maar mag. Want je bent altijd high, dus je beest die hebben straf. Gabi, snap je dat? Ik geef van beneden naar boven als uppercut. En jij kan dat ook, maar jij bent altijd opgevakt. Jij wil altijd stappen, maar ik ben die stappen zat. Ik ben jou een stapje voor en stap je leven uit. Zo schroei je tegen een ander en maak je geen geluid. Ik zie mannen ruzie maken om een beetje bui. Hey, dat is geen fight for freedom. Domme jongens, don't need them. Het is een fight for freedom. Hey, luister dan, bro. Het gekke is, weet je waarom ze dit doen? Dit met die namen. Wat je doet is super groot. Is groter dan wat ze allemaal doen. Wat we hier bij Bars doen is groter dan wat ze allemaal doen. En daarom, ze willen ons downgraden. Maar je kan ons niet downhouden. Ik ben geen rapper. Als ik money zou maken, echt money zou maken en leven van rap, mag je me rapper noemen. Maar dat is nog nooit gebeurd. Is nooit het geval geweest. Respect zijn naam. Put some motherfucking respect on his name. Yeah? Jullie horen het, jullie horen het. Ik wil jullie Fano Holwijn, dat is zijn echte naam. Jullie horen het. Maar vandaag is het de Fano Trollwijn. Because we trolling the hell out of you. Ja man, deze 1-1 sessie is een 9.5 op 10. Hij had bijna een 10 op 10 als hij gewoon met nog één boze beat zou gekomen zijn. Defano Holwijn wordt inderdaad echt gedisrespect. En mensen vergeten echt gewoon waar het op staat. Want hier heeft hij letterlijk getoond wat dat bars zijn. En er zijn veel mensen op 1-1 bars geweest. Die niet about the bars waren. Maar toch meer respect krijgen dan deze nigga die letterlijk about that hip-hop life is. Pure rap. Nasty rap. Spitting bars. Microphone soaked. Pause. Anyways man, dus vonden jullie deze reactie leuk? Like, deel, abonneer. Reageer hieronder op wie dat ik moet reageren in de volgende reactievideo. En dan zeg ik, zoals altijd, goodbye my niggas!